Oh, glider. Programma klopt niet. Nog 20 minuten, papa. Einheit over the area, ready to release. Go ahead. Go ahead, stay on it, all approved. Okay, and switch to power because I have planned immediately. En het inmiddels. Waar is de andere, papa? Waar is de andere? Anders is het zweefvliegtuig. Ja, dat geldt voor je zweven. Dan moet je op de middel overheen dat gesneden is. Maar ik denk dat ik dat niet meer gooien, dat ik net niet meer voor ben houden. Ik denk dat het Zweefvliegtuig. Ik ben er ook, dat is er ook bij. Oh, kijk eens, zweefvliegtuig. Oh. Voor de ja, ben ik op de howing is finished. I'm now south of your field, 4,300 feet. I'd like to return to Ecuador, that's my voice. My bladder activity overhead the tail. Die sporen ons zitten. Ja, runter. Ja, ik moet ook mijn plaats zijn, dat is echt niet meer. Antwort bedankt. Oh, die zon komt precies in lens en papa. En dan zie je dat in dat kleine ding. Wat vooruit, net voor lef en dan de laatste. Het was ook zo. Time one. Ja, een hele hoop die zagen net alleen maar rook en nog geen zweefvliegtuig. De Swift S-1, prachtig toestel met die twee rookgespoten aan de zijkant van de toekomstvleugel. Prachtige mooie looking die maakt, klein gisteren rond voor een hele snelle 4 minuten naar beneden. Prachtig toestel. Toestel zo'n ongeveer 12 meter breed en een gewicht van 280 kilo. Totaal gewicht zo'n gewicht 490, dus hier ja, niet boven de 100 kilo van wegen. Even een mooie rugvlucht.
altijd een hele kunstje op de rugby. Want er zijn net natuurlijk de bewegingen als je maar wil doen. Ja. Hij heeft ook al. De toestel is ongeveer 87 km per uur.